We beginnen elke morgen met een bakje koffie. Voor ouders en leiding is er dan de gelegenheid om een praatje te maken. Ben kunnen de speelzaal daar rustig beginnen. Ze kunnen langzaam op gang komen. Hij of mem kunnen ook nog even maar de peuter boetsen. Is alle dagen gelijk. Zo beginnen we altijd met het vrije boetje. Ben mijzelf kiezen wat ze mij boetje willen. Al het boetjesgoed staat op een plak dat Ben het zelf pakken kan. Het aanbod van boetjesgoed in de speelzaal moet zo wezen dat Ben voldoende stimuleerd wordt om boetjes te doen. Jonge Ben schuift vaak nog heen en weer in van de ene hoeken naar de oren. En ze boetsen protten alleen. De oudere peuters zussen al vaker together of in een groep boetsen. En kunnen echt volle geconcentreerde bezig zijn.
peutergroep bestaat uit 13 peuters. En een groep wordt begeleid door 3 volwassenen. Er is een vaste leidster of leider, er is altijd een stagiaire en meestal is er ook een hulpman. 3 volwassenen in de groep is echt wel nodig. De taken kunnen dan zo verdeeld worden dat de leidster tijd had voor speciale activiteiten, maar peuters die dat nodig had. En de stagiaire had wat meer tijd voor stageopdrachten. De eerste jaren ja, nee, die zit goed. En maar oorsom die jaren. Oorsom. En dan de andere kant. En dan met de andere kant. Zie je maar. Ja, zo. En nou die. En de borst dan. Ja, oh nou, dat kan toch niet. Die zijn kleren. Dat is wel weer kleren. De meeste mensen vinden het ook leuk om 1 keer per maand te helpen. Zo leren ze de speelzaal beter kennen en kunnen ze er thuis met de peuter beter over praten. Door regelmatig samen te werken in de peuterspeelzaal leer je ze wat beter kennen. Dat maakt het dagelijks contact, zowel voor ouders als leiding, wat makkelijker.
De volwassenen gaat tijdens het vrijboetsen verschillende taken. Zo letten ze er bijvoorbeeld op dat binnen maar net belemmerje in het boetsen, dat ze hem net zeer door. Waar dat nodig is, helpen ze en stimuleren ze de ben. Heel belangrijk is het dat ze een protten naar ben sjeu. Dat is de enigste manier om zicht te krijgen op ben, op hun ontwikkeling en hun manier van boetsen. En Griene, ja, goed zo. Door hem maar in. Nee, nee, die past net. Ja, nee, tje, Margreet, tje, hier. Ja, weer aan de kraaltjes. Hou Tina mij nou gooien. Tina mij nou gooien. Is het een vallen? Tje, hier is hij. Zet het maar weer in de weg. Zet het er maar uit. Maar ik ga niet knippen. Wil je nog een meisje? Miranda, help met mijn dwang. Slaap, kindje, slaap. Daar buiten loopt een schaap. Een schaap met witte voetjes. Die drinkt de melk zo zoetjes. Slaap, kindje, slaap. Daar buiten loopt een schaap. Hij is een goed stuk. Ja, hij zet dus op het film. Ja. Ja. Nog een keer, nou even van Suuten aan de koppen, Jantje luid in de groppen, Geit hem en Safier van Hoen, keert me nooit beroven. Jouke sliept toch haast. En Jouke, beetje vader. En nog wat er mee, en nog wat
bed op te roemen. Peuters moeten de mogelijkheid hebben om desnoods met 3 dingen tegelijk te boetsen. Alles wat ze leuk vinden, wil ze ik even beet houden, zonder dat ze er nou echt geconcentreerd mee bezig zijn. En als steeds alles oproemen mag, dan kan dat niet. Om peuters toch een beetje te leren dat bij boetsen echt oproemen je, roemen we na het vrijboetsen alles met elkaar op. Elke peuter krijgt zijn eigen opdrachtjes en die had er echt wel nodig. Zonder die opdrachtjes van de volwassenen verslaat het erin en lukt het hem net om op te roemen. Vaak komt het er dan toch nog op deel dat de grutten oproemen en de peuters wat heen en weer rennen. Doe dat door, ja, dat is, nee, dan was het een wachtje feitje. Als je jeetje bent, dan rust je op jouwen, maar dat wordt nog een skopje. Ja, dan is het geel. En haver voor je die kleur? Oeh, dat klinkt net niet, een beetje. En dit het bos aan je. Krijg je de zin. Zin is het. Ja? Maar misschien is er nog heel mooi. Ja, de een speeltjedram met de hele groep noemen we een groepsactiviteit. Bij een groepsactiviteit probeert je volle mogelijk variatie erin te brengen. De ene keer les bijvoorbeeld op de beweging en gost klimmen of dorst gymnastiek met de band. Een andere keer les wat meer op taal, haast een groepsgesprek of vertelst een verhaaltje. Als er een jeetje is, dan vervalt die groepsactiviteit en gaan ze maar z'n allen jeetje vieren. De jarige die krijgt een mooie blom op het borst en mij op de tafel staan terwijl iedereen voor hem of haar jongt. Dat jeetje vieren gaat altijd op dezelfde manier. Dat jouwt dat als het Safir is, dat Ben zelf jeetje is, dat hij weet wat er aan je komt. Dat jouwt een veilig gevoel en vaak is dat ook wel nodig als het zo in het midden van de belangstelling staat.
Nou, ik graag feliciteren. Joutje, hartelijk gefeliciteerd meneertje. En wat best nogal groot, hè? Kijk, een kaartje voor die. Alsjeblieft, alsjeblieft. Maar een voetballer erop. Maar een jongetje met een voetbal. Zeg die even van de tafel uitstellen. Want de kinderen dat twee, ja, die op. Dan rent er even below. Rennen maar even los. Dit maar eens. Dit bal is je de voetballer op. Misschien heeft de keeper wel, maar greep die bal er leven net. Zo. Vlak voor eens. Jouke eventjes. Jouke. Oeh. Kom eens aan. Nou, had iedereen het nou al zo? Kees, doe het echt al zo? Ik kan nog na. Och, doe maar net. Nou, Edwin had hem echt niet zo, Kees. Ja, ze komt nog op hier, hè? Juist. Ja, mooie voetballer, hè? Nu gaat iedereen het jongen tegen. Nu maakt het jaren joutje. Gaat toe Oh nee, want die had niet een appelspijtje. Maak hem maar een stukje aanpijtje, wat was dat zo, hè? Bij een jidje even een tractatie. In plaats van appels, dus nootzies en was. Joet dat blikken dat ik appels een tractatie ben. Want als er een appel op tafel komt, wil iedereen wel een stukje hebben.
Is lekker, Margreet? Joutje, maar ja, hoor. Margreet, kom maar. Zullen we hem knippen? Knippen, hoe kist het net wie maakt Dat is de laatste activiteit. Er is nog een cirkel om creatief bezig te wezen. Omdat peuters maar heel kwart met iets bezig zijn, hebben we altijd 3 of 4 activiteiten. Klaaien en verfje en plakken zitten er vaak altijd wel bij. Maar tekenen, knippen en rijgen, dat doen we ook. En hier proberen we zoveel mogelijk te variëren. Zelf bezig wezen, zelf wat maatje, is voor peuters erg belangrijk. En als het eindresultaat wat voorstelt, of wat het erg mooi is net belangrijk. Zelfdwang is altijd mooi. Daarom laten we de band er worden. We bieden het materiaal aan en stimuleren om mee te doen, om het zelf te doen. Kees, als toen nog maar de kruiwassen was, maar Joutje dan even, maar dit ding bladje. Doe maar Joutje, dan doe dat maar in.
2 uren in de speelzaal zitten ze erop. Heiden en men komen de band alweer halen. Vaak komen achter op de fiets de verhalen aan los.